symbool van de Ruilers. En dan huurt er op zo'n pomp de juiste kiers te staan. Er heeft altijd een kopie gestaan en de stichting Volkscultuur, zoals zij zien, weten altijd de juiste kiers weer terug te vinden. Velden tussen Grens en Maas, dat is ons kiersenland. Maar waar komt die kiers als symbool vandaan? Daarvoor moeten we teruggaan in de tijd. Van oorsprong is Velden een boerendorp. De meeste mensen waren boer, boerenknecht of daghuurder. En zo rond 1900 woonden er ongeveer 1000 mensen in Velden. En om er een beeld van te geven, ruim een kwart daarvan waren de mensen die woonden in het dorp. Een kwart woonden in Schandelen en de andere helft woonden verspreid over het Vors, Geduur, Hasselt en de Velgert. Die melk die wordt verwerkt. De melk zo wordt, die wordt in een doek geschud om uit te hangen. En die massa die ze dan overhelt, die kan ze op smaak brengen met wat zout. En dat is dus onze fluiterskiers. Uit nooit geboren eigenlijk.